Heerlijk ben ik. Maar doet dat 9, hè? Wat moet er gebeuren? Maar ja, Wie Herbert denkt een nummer in zijn hoofd en wie dat juiste nummer heeft, mag de bon hieruit trekken. Wauw, Ja. Charlie. 6, 1, ah ja, 10. Zeg jij nee of moet je al eens nummer zeggen? 8. 7, 12. 13, 14. Wacht, ik zal uw papieren vasthouden. Mocht ook. Dat is voor een klant die een bogelbon gaat winnen. Zet je door. Ja. U een beetje Draai die wel naar de camera. Met een notje erbij of zo. Ik kijk daar zo Voilà. De Vaux, Aniek, met Buddy.